Ik verveel me nooit een keer. Want wat lees je zo al? De Fries Dagblad heb ik mijn hele leven niet gelezen. Fries Dagblad. De Ljouwerkrant krijg ik van een vrouw hier, die gaat naar Moestafvoort. Ze zei, joh, knippen dat spul wat je mooi vindt, dat knip je uit. En die krijg ik gratis. En de documentkrant, de echte documentkrant, dat krijg ik 2 keer in de week. Wat knip je nou zo al uit? Wat bewaar je? Nou, van alles wat ik mooi vind, dat knip ik uit. Maar van jubileums knip ik ook uit. Ja. Oh, dit zijn allemaal verhalen van mensen die 100 jaar worden en die 65 jaar of 60 jaar trouwen binnen. Wat ze al beleefd, hoe ze onderkant komen binnen. Dat vind ik prachtig. Hoeveel van die boeken heb je al? Die heb ik nou, even zien, dus 174, ja. Hoe lang ben je zelf trouwd, West? Ik haast 60 jaar ook, ja. Bijna 60 jaar. Mijn vrouw is nog 4 weer verlenstongen, ja. Dus ik haast een jubileum? Ja, ja, die haast een jubileum was, ja. En hoeveel ben je hem kregen? 5 stuks. Mooi. Ja, ja. 4 jongens en een dochter. Ja. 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 En een druk leven, hoor? En druk leven heb ik, jongen. Ja, ik had een druk leven, ja. En ik heb altijd maar genoeg gewerkt. Want je bent zelf melkboer, hè? Ja, 25 jaar melkboer. In Blaja? In Blaja, ja. Jalderson, en dan ga ik van bed aan, dan heb ik oefening op bed, voeten omheen, links, rechts, handen en arms, hoop ik echt nog. En dan ga ik op home trainen, 100 slagen. Ik ga net zo 4 minuten of zo, ik tel ze net. 100 slagen in de ronde. En dan komt het trilplaat, light bed, maar de voeten. Zo zit ik 4 minuten. Er komen wel zussen, die komen bij mij apart voor de trilplaat, jongens, al les van de woorden. Ja, daarachter, ja. Dus die kunnen even bij je voorbij op de trilplaat ja, staan? die zitten gewoon nu bij mij op bed zitten daar. Ja, ik zit er niet bij. Het leven is dan wel mooi, hè. Het is machine willen. Dan ben je mijn liefste ding. Die ben echt zo vertrouwd. Ja, dat is mooi, ja. Ik ben heel dankbaar. Heel dankbaar.